Deze Fiat Doblo uit 2016 heeft een kilometerstand van 5. De Fiat wordt aangedreven door een dieselmotor en is handgeschakeld met 6 versnellingen. Dankzij de ABS, de ESP en de airbags neemt u veilig deel aan het verkeer. De uitrusting bestaat verder onder meer uit cruise control, airconditioning en elektrisch bedienbare ramen. De buitenspiegels zijn elektrisch verstelbaar en verwarmbaar. Is deze auto, die wordt geleverd met BOVAG-garantie, iets voor u? U bent van harte welkom voor een vrijblijvende, nadere kennismaking.